Kijkers en luisteraars, we doen weer een nieuwe Mantintaki vanuit de uitzendstudio's van de STVS aan de Letitia Friesdelaan. Het is vandaag dinsdag 21 mei 2019 en we zenden wereldwijd uit via de SRS, via www.radiosrs.sr. En zo bent u dan ook deelgenoot van alles wat er gebeurt in Suriname, uw geliefd land Suriname. Velen zeggen ook Kondre Pemikumba Teberi en dat moeten we dus ook niet vergeten. En waar u dan ook bent op deze aardbol, moet u dan ook volgen wat er gebeurt in uw geliefde land Suriname. De actuele politieke ontwikkelingen zullen we dan ook met u doornemen vandaag in deze Mantintaki. De begrotingsbehandeling is gaande. Het gaat om het dienstjaar 2019. De nieuwe ministers die pas onlangs nog zijn geïnstalleerd, die zijn ook aan het woord gekomen. De minister van LVV, minister Rabinder Permisser. Verder ook nog de minister van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, André Misikaba. Voorheen ook nog fractieleider van de NDP in het parlement. En we hebben dan ook nog de anderen die aan het woord zijn gekomen gisteren. Onder andere minister Vijay Chotkan van Openbare Werken, Transport en Communicatie. We hebben gasten vandaag uitgenodigd en u mag het weten dat we dan vandaag gaan praten over een training welke er dus wordt uitgevoerd of zal worden uitgevoerd door het ministerie van Handel en Industrie. En men krijgt de gelegenheid om tot het einde van deze week zich daarvoor op te geven. We hebben vertegenwoordigers van HI vandaag voor deze Mantintaki. Weliswaar niet onze eerste gasten, maar later in het programma krijgen zij dus ook de gelegenheid om aan te geven waar het eigenlijk allemaal om gaat. William Waidu hebben we vandaag in deze Mantintaki. Hij verbreekt het stilzwijgen. Er is zoveel gesproken over deze parlementariër die in DNA voluit heeft aangegeven dat hij dus nu de fractie van de NDP gaat ondersteunen. Hij had aangegeven dus dat hij na de vaste maand Ramadan zou uitkomen met een reactie. Maar hij verbreekt het stilzwijgen, want er wordt heel veel gesproken nu over zijn uittreden uit de PL-fractie om de NDP-fractie te ondersteunen. En zoveel wordt er ook aangegeven, vooral op social media. Een aanval wordt er gepleegd, laat me het zo zeggen. Maar we gaan vandaag alles uit hem halen, want we willen toch dat u als kijker en luisteraar weet waar het om gaat. Maar ook wij zijn er naar benieuwd waarom hij die stap heeft genomen. In DNA gaf u het aan de vorige week of zo. Klopt. En toen zei u van nou, ik zeg het zo, want gelovigen moet je met daden overtuigen. Ja. En toen hebt u het aangegeven van nou, ik maak die overstap. Ja. En het was, een ieder hebt u daarmee verrast. Kijk, meneer Leenveld, alvast aan mijn moslimbroeders en zusters, assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Allereerst geef me de gelegenheid, wil ik al mijn vrienden, mijn kennissen, iedereen die hun hand in het vuur gezet heeft voor mij, meneer Leenveld, heb ik pijn gedaan. En ik zeg van, ik zou na vaste man ingaan. Ik zeg van nee, ik kan niet zo egoïstisch zijn om alleen aan mezelf te denken. Bedoelt u hebt ze pijn gedaan in die zin dat u terugkomt op uw besluit? Nee, ik heb ze pijn gedaan met mijn besluit omdat ze door de informatie die ze beschikken en alles dat over ze heen gaat nu, middels alles wat gezegd wordt, zijn ze gepijnigd. Van Waidu Sang, maar William, ik blijf in je geloven. We blijven wachten, want jij weet waarmee je bezig bent. En daarom voor hun doe ik het. Niet voor de kwaadwilligen die bewust zijn met mij, politiek Suriname. Ik doe dit voor de mensen die geloof hebben in me. Ja. Waarom heeft u dat besluit genomen? Kijk, dat besluit staat want eigenlijk zei men van ja, het lag er al, het zat er al aan te komen. Mooi zo, kijk, achteraf bekeken, ik wist niet waarmee ik bezig ben. Die verklaring die ik heb gedaan op 13 mei, vaste man, ik wist niet waarmee ik bezig was. 31 december, toen iemand van Dagblad me belde, ik zei ook, ik deed de uitspraken ook, ongekende besluiten, ik ga mensen blootstellen dit jaar. Ik wist niet waarmee ik bezig was. Al die uitspraken, meneer Leenveld, I don't know, ik wist niet. Maar nu, als ik zo terugblik, alles wat gebeurd is de afgelopen periode sinds 2014, het was
part of the bigger plan. En daarom zeg ik van, en dat ga ik u zeggen. Wanneer ik start met, ik ben een gelovig mens en ik zal de gebeden van de mensen met mijn daden bewijzen. Niks anders. U begint vanaf 2014. 2014, Ja, toen waarom? was u kandidaat. Kandidaat, nee, ik deed mijn intrede bij de Perchaya Luhur. Met alle oprechtheid heb ik kennis gemaakt. Ik wil niet in herhaling treden met de voorzitter. Het is allemaal hard begonnen met de aanval van meneer Doekie. En ik heb het ook gezegd in mijn statement dat meneer Doekie ervoor zal zorgen dat ik de zetel krijg. En meneer Doekie zal zorgen dat ik groei binnen de politiek. Dat was in 2014. 2015. 2015 heb ik wist niet dat ik die uitspraken deed. Why do als ik niet met eigen kracht binnenkom, lever ik mijn zetel in. Iedereen weet wat het verschil is tussen eigen kracht en voorkeurstemmen. Tot de dag van vandaag word ik achtervolgd door die uitspraken. Ja. Maar meneer vrede, meneer Lentveld. Als je jong bent moet je fouten maken. En nu komt het. 26 mei wordt geboren. 26 mei nog je song ete. En wie valt me aan? De kandidaat van de VHP. We fit was samen, we gezamenlijke fitty tegen de NDP. Dat wordt je geleerd toch? Ja. En 26 mei, wie valt me aan? VHP wan een zetel. Wanneer ik achteraf bekeken, hè, Ja. ik ben geen analist. Analist. No. Niet een politicus. Nee, ik ben just een zoon van een ijsvrouw en een taximan. Achteraf bekeken, dan met taxang. Wanneer ik uitspraken doe in interviews. Elke politiek partij heeft zijn of haar eigen agenda. Is een opeenstapeling van omstandigheden. Met taxang. Mijn lever mis tengo na VHP. Omdat ik doe uitspraak dat die Buriano de meneer Lentveld met blijft doorbijten. Iedereen is vergeten, presidentsverkiezing DNA. Mij de bereid vleri. Ik leer, mij nog zomaar in politiek achteraf bekeken. Grootste oppositiepartij heeft geen presidentkandidaat. Mij dacht, hè? Wou die president Bouterse vrij aan presidentschap? Va! Wat zijn de motieven? Het is dit alles vertel ik jullie, Ja. is een opeenstapeling. Wat was uw conclusie toen? Mijn conclusie, Ja, ik was toen. jong. Ja, u was jong. De man komt naar het voetbalveld, de man maakt me long naar een maar de man heeft een soort goal mee scoren. Met skopbal marak. En dat was ik. Mijn leerling me. Dat, hè? Laat toch geen conclusie trekken meneer Waidu. We lopen door. Me go door. Men zegt volk. Bij stemming van wetten. Een wet boom. Onthouden van stemmen. Luister, meneer Lentveld, dit moet ik wel zeggen. Elke persoon die in de politiek stapt, doet politiek op zijn of haar eigen manier. Alle respect daarvoor. Meneer go in de man beleid. Give me mijn lady. Hè? Is na boomwet? We onthouden. Toen kan stem tegen, we stem tegen. Met dat, hè? Zijn motief? Geen probleem, we leren Godoro. En ik ben niet hier gekomen, ik vertel dit alles, het is een opeenstapeling van U omstandigheden. bouwt eigenlijk op waarom u het Zuiver besluit hebt waarom, maar genomen. dat besluit staat niet op zich. En daarom alle verhalen eromheen, why do this, why do that, me wan verteren. Oké, no problem. Ik heb meegemaakt tijdens verhoging van ambtenaren, 25%. Wanneer wij praten over loyaal, we nemen loyaal, verraad in ons mond. Vertrouwen. Ik ben nou een simpel boy. Ik ben ook karamaning, want het is niet netjes. Ik zeg weer, allemaal in plein politiek naar de fasie. Behandeling van die wet. We willen die 25% aanhouden. Oesap soort partij, John Paul, ik eerst de no money. En ik zeg dit omdat allemaal binnen de camera dat ik de man sabi sumana waidu. Ik ben nou een ching oprecht boy. Amantaki, oppositielid. Amantak, ja, laten we dat geld parkeren. En dan gaan we later kijken, juridisch, dat we dat geld teruggeven aan het volk. Wees dom. Maar even mag ik een vraag stellen? Wanneer wij volgens wet, conform een wet, in aanmerking komt, wij komen in aanmerking voor dat bedrag, is het juridisch wel mogelijk om dat geld terug te geven? Na die vergadering, Aman Karmi Wang zei, en dat is zijn politiek voer, ik bespreek die man niet. Aman hoor me scoren, wij doen koko kom, im takangayu. Kadoro zei, why do you groen in a politiek? Ik dacht, Sansa.
in de politiek. Mi sabi dat juridisch naman naman teka money. Maar if ongo in a sal, sora volk. Dat we vet dat volk. Mi tak, hè? Sami doe je denk ik meneer Lenveld. Mi nakama skoro. Mi tak mishi tak you lepi in a politiek. Mi wakagwe. Dat is dong, man. Eigenlijk praten we dus nu over de oprechtheid. En daar Van, heb ik het. En ik heb het niet over de mensen die me bekladen. Ik heb het over de mensen die het geloof hebben. Dat klein geloof in die jonge Waidu William. Weet je hoeveel moeders Nederland overal in de wereld mee sms'en? Ik ben diep teleurgesteld. En ik ga dat niet overzien. Mirike moet ik stap, mi bekkel, moet ik in. Alla de mens, mi vrouw, mi ma, allemaal leidt eronder. Zwageres, mati, skoromati, allemaal leidt eronder. Mi tak, sorry, shit. Sami doe. En daarom praat ik vandaag. Ja, u praat vandaag, we hebben uitgenodigd de heer William Waidu, DNA-lid. Hij heeft in het parlement op 13 mei aangegeven dat hij de overstap maakt van de PL naar de NDP-fractie. Maar wat is die druppel geweest? En nu komt het, dan gaan we verder. Ja. Ik hoor uitspraken, mijn voorzitter zegt. Zolang ik voorzitter ben van de PL, ga ik nooit met de NDP werken. Ik dacht, En ik geloof niet in toevalligheden. Hè. Ik ga naar de fractiekamer. Ik dacht, voor je. Maar let Bakarta ben daar, secretaresse daar. Let voor je. Wat moet ik begrijpen uit uw uitspraken? En wangsan samileri. Minotak samantemi antwoord. Maar amatemi wangsandrapen. En dat moet ik altijd, achteraf bekeken, heeft het in mijn voordeel gewerkt. In de politiek. Wanneer je rechts bedoelt, moet je links zeggen wat je doet. En daarom al mijn gedane uitspraken was in dat context achteraf bekeken. Ik heb ook gezegd wat je doet is geen politiek hoor. In het kader van Raymond Sapon. Ik ga niet in verdediging. Jongen, je wordt een aanval. Een partij die mij ondersteunt 2014, mi bebriep dat de man moet doen werkelijk geen kiesranang. Man, maar je wakker, je gooi jongen, je baat. Ik ben geen politiek hoor. Kijk waar ik ben vandaag. En me net verdedig. Ja. Bent u ook, eigenlijk zegt men, als je een partij verlaat, is het ook om teleurstelling. Ik ben diep teleurgesteld dat waarin ik geloof had in 2014 om de Partij Luhur te ondersteunen in het belang van mijn medeburgers. Ik ben diep teleurgesteld. En de laatste druppels waren de verkoop van ons huis. Partij Luhur Centrum. Lukuno brada. Misap u allemaal sabi of vermogend mi voorzitter de. Mine gooi naman beleid. Maar if you ne wan redden a osope you pot me. Maar, dit zeg ik weer, het is geen natrap. Wat mij heeft bewogen, hè. En mis domi dat if you lek pa, je ser mi oso. Maar wel you ab money give feesten. Ik dacht, no boy, mi no pot me score onder een broko. En wanneer wij prediken onder het mom, luister, mi gwe uit percaya. Mine actie no man waka baka mi here, meneer Lenveld. Mi gwe uit percaya, no fu verswak percaya here. Mi tegi, tapat deedi mi teka besluit, amang idulik ano sap next. Mi tega man in de camera. Het is een onwerkbare situatie geworden. En de druppel, wat we nog horen langer, want tramo interview moeten, daar ga ik daarop in. Mijn moeder. Mijn moeder is mijn God. Doekie weet het. En mijn voorzitter heeft, daarom is het heilige maand Ramadan. Amma zijn een groep app. Laat alles, en dit is het verband met wat ik zei, als gelovige moet ik doen wat anderen hun gebeden moet ik waarmaken. Amantak, laat alle negatieve van ons door God genomen worden, dat alle positieve komen. Damit ik voel dat ik gewoon een negatief ben, een hebi voor partija. Kom ik goe. Kom los misrefi uit dat hebi. Gaan jullie dan met tegen me in de camera eten voor me. Ik hoop dat ik nu haal een zetel in die keri. Dat ben ik. Dus alle die PL'ers. Ik ben niet weggegaan om PL te verzwakken. En als we het interview kijken van meneer Somoharjo en Nikeri. En dat bedoel ik met blootstellen in de maand Ramadan. Wanneer Waidu sinds 10 jaar gezegd heeft, er zijn kapitalisten bezig met mij. Hij heeft het beaamd. Wie heeft me gekandideerd?
2 vrienden van hem. Hij heeft de structuren bewogen om mij op de lijst te zetten. Elke partij heeft zijn dictaturen. Men het bespreekt mijn partij. En daarom met ik noboy. En de druppel is die allemaal zien in een groep app toch. God almachtige vaste man. Ik respect Waidu William. Ik respect de moeder van Waidu William. Weet. En mijn vader is in die groep. En weet je hoe hij zijn zin afsluit? Tangtiri aan het dong. Is dat wat je doen aan mijn drap, hè? Wat haalt u daaruit? Tangtiri aan het doen. Nou, odoto. Meneer Lenveld, in om spitten in een pretty zijn. Met wie waarschuw je ook, meneer Lenveld. Maar die gaat door dat met kosjoefjes en vuil. Nee toch. Mi man mi gado actie doekie pa dit idee. Om amaf mi. Te mi ma bedoel ruil handen mi taking ba. Egi eisje fukis groente voor mi nyang voor mi gaskoro. Dat je want tak zo nanga mi ma. En aan op ba. En ik heb het ook gezegd dat dinsdag. Vorige week de dinsdag voordat ik mijn verklaring deed. Ama meet me in een camera like next op sa. If I be een echte pa ama boko waidu. Asan voor jou ma. Kom je naar je gotak naar een vrouw. Dat was een oprechte daad. Maar dat is niet gebeurd. En op zat op pa. En En nu zeg ik van. Ik ga niet weg uit PL om PL. Er zijn mensen. Het fundament van PL zijn mensen met hun hart op de juiste plek. William Waidu hebben we vandaag in deze maand in Tak. We hebben nog een paar vragen voor hem. En velen zeggen het ook op social media. Wie weet wat William Waidu wil. Ja. Dan wil William Waidu een Ford Ranger. Dan wil William Waidu gekandideerd worden. Ja. Dan wil hij het een en ander. Wat is daarvan waar? William Waidu zal zijn volk nooit verraden. Wat is die tory met die Ford Ranger? Die Ford Ranger is hoe men politiek beleeft in Suriname. Men heeft ook gezegd, tegen naar politiek naar Congo. Wel, Waidu durft om het anders te doen. Ik besluit samen dat je achteraf bekeken, dan lijkt je jumpen uit dat vliegtuig zonder een parachute. Maar je bribi tak gado abwasa na yuna grond. En moet tegen eerlijk idee, dan bribi en gado brada. En dat Ford Ranger nou een mooi verhaal. Ik daag ieder uit. Zo om je waggie reep sanami oso. Je zag om mijn klanten, ik bel mijn vrouw. Maar tegen eerlijk meneer Lindveld, Thiago, ik heb de DSB-collega's van me gezegd, mijn toestemming gaat op mijn rekening. Aboy, die is nou een trauma, ja. Ik ben in de politiek, ik kon even goed stil blijven in het parlement, daar ben ik zeker van een plek op Perchaya. Wil ik mijn politieke carrière zo? Nee toch! Wanneer wij belangrijke veranderingen willen hebben in ons leven, moeten we grote offers brengen. Ja. En wanneer de mensen op Facebook vinden van dat NDP een slecht beleid heeft gevoerd, dan zijn we gestopt naar NDP voor het paleis. Wat zegt u over het beleid? Het gaat niet goed in dit land. Meneer Lindveld, het moet beter. Hoe wij hier ook samen kwamen aan zijn grond, zijn wij verpand. Maar daarnet, u zegt, velen zeggen op social media, de NDP heeft geen goed beleid gevoerd. En dat is in de lijn wat u zei. Ja. Omdat ik niet op de lijst zal worden geplaatst van PL, ga ik naar de NDP. Maar is NDP midden eens toe, NDP moet het beter doen, dan zijn we zoeken naar NDP. Want ze gaan toch NDP wegstemmen volgens de FB'ers. Zijn we zoeken naar een vrouw, sang lobe masra. Dan mogen we niet vrouw. Nee toch meneer, daarom heb ik het of. Voerman vindt dat Waidu, zij bedoel. If you stel me een vraag, dan moet je antwoord op een vraag zij stel. Ja. Nu wil ik weten, wat zal de toegevoegde waarde zijn van William Waidu voor de NDP? De president sprak ook lovend. Kijk, de president weet waarom hij bepaalde dingen zegt en hij heeft me ook verrast. En ik ga u één ding zeggen, meneer Lindveld. Mijn bijdrage is niet voor de NDP. Mijn bijdrage is voor Mama Stranang. Ik heb altijd gezegd, wij onze leiders, iedereen zegt partijpolitiek. U hebt samen respect voor meneer Bouterse. De video's drapen. If one man ik ga uit one man partij, if you hear van de man is slag die de man. Dat geval van Schön hebben we gehoord. Dat geval van jonge VHP'ers hebben we gehoord. Dat geval van mij.
If you nyang nangamang, en if amatek wat trabasluit, zei je slacht man zo. U zou ook even goed kunnen kiezen voor DOE of Natuurlijk. voor NPS. Natuurlijk, en ga. Waarom hebt u dat niet gedaan? En daarom zeg ik, ga mijn verklaring na. Ik heb niet gezegd dat ik de NDP-lidmaatschap word van de NDP. Ik heb niet gezegd in mijn verklaring dat ik de Percaya Luhur verlaat middels opzegging van mijn lidmaatschap. Ga mijn verklaring nalezen. Omdat we hier zo verziekt zijn in het denken. Even goed niet. Wat had ik gezegd 31 december? Ik ben transfervrij. Maar in elk geval, ik heb Abob nooit betrapt, behalve van Belfort. Van Amma val me aan. Uno sapsaipsa. Ga naar mevrouw Etnel haar reactie luisteren. Ga naar meneer Doe, ga naar meneer Rusland. Uit respect. En dat is een oprechte relatie. De man op Cosmi. Ga naar mevrouw Matura luisteren. Om mij is mevrouw Matura en meneer Doekie vrienden geworden. Waarom? Mevrouw Matura probeert haar onderbouwing, haar statement te onderbouwen over Waidu Tekchuku. Daarmee tek haar reactie voor Doekie. Niet dat, toch heb ik iets goed gedaan. Zonder ze weten is Somo Harjo en Doekie vrienden geworden. Goluka 1-2 sa de man naki sinds past weekend. Plotseling Doekie heeft, plotseling Somo Harjo tak NDP zonder Doekie is geen NDP. Niet dat, waar sta ik? En daarom met dat ito, mensen, de normale burger, weet niet wat hoe politiek bedreven wordt. Daarom kan Waidu ook niet alles zeggen in de media. Nu ben ik er naar benieuwd. Mijn laatste vraag vandaag voor William Waidu. Mocht het zo zijn, want dat heb u nog niet gedaan, dat u het NDP-lidmaatschap zal aanvragen, krijgt u dan te doen met een politieke strijd in uw district Nikeri, met degene die dan, als ik het zo zeg hoor, die dan daar de aanvoerdersband draagt voor de NDP. De Almachtige hoort ons gebeden. En mijn statement heb ik al gezegd. Ik zal altijd bidden voor lid Doekie, dat hij zo lang mogelijk mag leven, dat ik William Waidu zal wijzen hoe je dit land goed moet besturen. Ik heb ook gezegd dat Doekie de persoon is, een voorbeeld hoe het niet moet. U blijft erbij? Natuurlijk blijf ik erbij. Denk u echt dat ik me druk maak om die persoon? Ik heb groet na Lektemiga moskee, dat want toen man ik wa casino. Ik heb een relatie met de Almachtige. Maar hij is een topper van de NDP. I don't care. Do you think I really care about him? I don't care. Hebt u dat ook aan de president gezegd? Ik heb nooit aan de president gezegd over Doekie. Ze mogen hem vervullen waar hij wil. En hij heeft ook gezegd, mijn eis toch, hij mag doen wat hij doet. En ga je ook één ding zeggen. Hij heeft een speech gehouden in DNA over armoedevraagstuk. In Sranang Winepina. Werkelijk, ama op om je met dat amitak wan bungsani. Dus men leert van man toe. Men de in een libidis om man. Ik zeg alleen, if ooit me kan bedanken man. En me snap die de, me snap die de. Dan hebben we dat dan begrepen. We kijken dus verder uit naar hoe de politieke carrière van William Waidu verder zal verlopen. En vooral ook naar en na de verkiezingen van 25 mei 2020. Ik bedank. Thank you. William Waidu vandaag in deze Matentaki. We zullen dus ook aandacht hebben voor een ander onderwerp. En dan praten we dus daarover met vertegenwoordigers van het ministerie van Handel en Industrie. En ook nog de Business Group. Die krijgen we dan zometeen na de break.